bouwen als het wordt. Maar we hebben een nieuw CD gemaakt, bieden nu al, van 5 keer 11 naar 6 keer 11. En daarvoor hebben we Mietje uitgenodigd en dat zijn onder andere Mieke Berde, Alleen het Oog, Mirjam Joris en Hans Leijendekkers. Kom maar op. Welcome. Glücklich zu sehen, je suis enchanté. Happy to see you. Willkommen, bienvenue, welcome. In cabaret, au cabaret, to cabaret. Ze gaan natuurlijk niet allemaal tegelijk zingen, ze zingen om en om, maar we vinden het leuker als er dan iedereen steekt. Wie de volgorde is weggeleid, dat zal Huub boosten. Dames en heren, Big Band boosten onder leiding van Huub. Had ik dit al aangekondigd? Nee, hè? Oké, nu. Big Band boosten onder leiding van Huub. Aan van 5 keer 11 naar 6 keer 11. De vastelavond is begonnen.
De lopen trekt aan mij, ik loop de stad in, ik wil dansen op de stroot. Van alle smakkel, de kloosterwandje en de lekkerschoot. Dan tref ik al mijn rug en breng ik mijn beste weer. Zonnig helemaal voor te koren. Kunnen ze dichter net even opheffen, joh? Nee, hoeft dat niet, oké. Ja, huurt er ook pieper en zit die jongen. En nu, goedenavond, lieve vrienden van de Uil. Alle ulen, ulinnetjes, alle vastgelovingsverenigingen, ook waterkijkbetreden. Aartsburgemeester Keizer, soldaat Herman, ook welkom. We hebben nog gemist de afgelopen weken, maar het doet ons genoegen u hier weer te zien. Keurig, dames en heren, de Prinselijke Stadsgarde uit Remun, de einzigste onafhankelijke vereniging uit het Remunse. En die heeft voor u en speciaal voor de jubilerende Uil een klein act ingestudeerd. Dat wil zeggen, we hebben de afgelopen 5, 6, 7 maanden gerepeteerd dat de pannen van de dagen afvlogen en daar willen we u dadelijk een klein voorproef van geven. Ik zal de mensen die voor deze act ingedeeld zijn willen vragen om zich alvast gereed te maken. Ja, dat kan niet als de meeste plaats. In de tussentijd wil ik namelijk van de gelegenheid gebruik maken om een gastgardist die we vanavond geconfiskeerd hebben, officieel bij ons in te lieten. Je hebt hem misschien al herkend. Het is de einzigste met een netpak aan en die heeft een hoed op die hem eigenlijk te klein is, maar dat maakt er voor vanavond niets uit. We hebben hem al metgebracht. Ik weet dat ze hem aan het zoeken zijn, maar zoek niet langer mensen. Hij staat hier tussen ons in, want dan had er een goed overzicht en daar hielp hij van. Want van Den Haag goed is dat wat moeilijk. Camille, voordat ze dadelijk helemaal officieel gehuldigd werd, kan voor dich natuurlijk alvast inlieven bij de Prinselijke Stadsgarde. Je ziet dat er het geweer aan de gooie kant gaat hangen. Je ziet dat er het pak aan heeft dat niet helemaal in de kleuren is, maar dat maakt vanavond niet goed. De hoed die past, we hebben een geteer op standuur en die is goed ingezakt. Ik ga hem de versierselen die horen bij het erelidmaatschap van de Stadsgarde, kan ik hem zelf opstellen. Want die marketenster, oh daar is hij. Dan laat ik het die marketenster doen, want dan moet achteraf gekust werden. En dat wil ik eigenlijk niet doen. Garde saluut. Dat is het, hè. Zo ging het. Goed. Lieve Ulen, dat was ons inbreng en het protocol versteuren. Waardoor dat op de receptie nog een keer een klein beetje over. Ik zou willen... Holland, hij is er. Jan, dadelijk komt er ook. Nu komen we weer eerst. Ik moest hopen, maestro, muziek en dan zal het gewoon gebeuren.
met een hees of trekapparaat, hoe met sirenes gebeurt, hoe de mond moest trekken. Integendeel, deze overzeging is voor mensen met een vlot